Van der Klein. In baan 4 opgevist uit de series de Brit Mark Hansen. In baan 5 een van de twee landgenoten Lars Herman van Kortrijk Sport, team 81. Dit jaar al in baan 6 Jens Verhelst van Vilvoorde Atletiek Club. In baan 7 de Brit Jason Greenwich en in baan 8 uit Groot-Brittannië ook Ryan Oswald. Die was 15 jaar al team 82. Volgens een reeks waarbij we tijd in de buurt van de 1060 1070 mogen verwachten. Kom maar Lars! Kom maar in! Kom maar Lars! Het is Mark Hansen en de buitenbaan. Uiteindelijk Ryan Oswald die in team